Jawel, we zijn weer met een nieuwe aflevering van Tori et Taki. En vandaag heb ik een gast uitgenodigd die mij van alles gaat vertellen. En vooral leren ook van een cultuur waar ik zelf nog niet zo heel veel van weet. Maar ik heb wel begrepen dat ik ook een stukje inheems bloed in me heb. Surinamers zeggen altijd van, hey, is die Ingi van me die praat of is die Ingi van me die zegt. Dat zijn grappen, maar vandaag gaan we het wel over iets serieus hebben. We gaan het namelijk hebben over, met name over de rode slavernij. Iets waar ik nog niet van op de hoogte was, maar wat ik wel in het voorgesprek heb geleerd. Van een dame die heel strijdbaar is. Ze zit hier naast me. Ze luistert naar de naam Diana Vlet. Ook wel bekend voor insiders als Diane. Omdat Diane ook een stukje van Guyanese invloeden heeft. Dus ze heeft gezegd, je mag me introduceren hoe je wilt. Dus dan geef ik je gewoon beide namen. En Diana of Diane is heel erg bezig met een stukje bewustwording rondom het slavernijverleden. Stichting Herdenking Slavernijverleden is ook van haar. En haar focus ligt daarbij iets meer, of vooral op de inheemse geschiedenis, die veel meer verteld mag gaan worden. Dus ik ben blij dat ze er is. En ze is ook nog eens verbonden aan de Global Indigenous Amazones. Kortom, we gaan heel veel leren vandaag. Welkom bij Tori et Taki en welkom Diana, a.k.a. Diane. Ja, dankjewel. Als je dit zo hoort, is veel, hè? Je hebt veel te doen, denk ik. Ja, ik heb heel veel te doen. Wij hebben heel veel te doen. Stichting Herdenking Slavernijverleden. Global Indigenous Amazone. Dus een mond vol. En ben je met die Global dan internationaal actief? Ja, we zijn global bezig, ja. En hoe moet ik dat voor me zien? Hoe ziet dat eruit? Nou, in 2013, nou iets daarvoor, was ik al gestart eigenlijk meer met de bewustwording van het slavernijverleden. Hoe deden we dat? Meer gericht op educatie. En we hadden een lesmateriaal, Kind aan de Ketting. Eigenlijk de kinderen en mensen bewust maken over het feit van, weet waar je spijkerbroek hebt gehaald. Heeft het wel een groen merk? En mensen bewust maken daarvoor. Dus meer kijken naar de toekomst, dat het niet meer mocht gebeuren. En iets voor de erkenning van Rutte, dat hij dus zijn excuses heeft aangeboden. In 2018 ben ik mij meer gaan verdiepen in het inheemse. Omdat mijn moeder mij vertelde, of tenminste vroeg van, goh, je houdt je bezig met het slavernijverleden. Dat is hartstikke goed, omdat mijn bedovergrootmoeder Jaba uit Ghana kwam. En ook een slaafgemaakte, gebrandmerkt, wilde ik mijn verdriet ergens in stoppen. Dus toen is dat stichting gelanceerd, waarvan ik de oprichter ben. En mijn moeder die gaf dus aan van, goh, inheemse zijn ook slaafgemaakt. Ik zeg, maar ik weet er zo weinig van. Toen zei ze, dan wordt het tijd om ons verhaal te gaan vertellen. Ik ben toen vanaf die tijd dat gaan onderzoeken. En in mijn onderzoek kwam ik erachter dat wij inheemse ook slaafgemaakt zijn. En dat er zelfs in 1873 in de boeken nog inheemse namen voorkwamen die dus ook slaaf geweest zijn. Maar hoe kwam het dan? Want ik kwam ook erachter dat er een heleboel verdragen getekend waren. Dus mijn onderzoek moet je een begin ergens maken. Dus we zijn vanaf 1492 gaan kijken van, toen is Columbus geweest en er wordt verteld dat hij ons ontdekt heeft. Dat klopt niet, hij is een gelukzoeker. En dat is hij zeker. Dus ik denk van, nou weet je wat, het wordt tijd dat wij vanuit ons verhaal, dus vanuit het inheems perspectief, moeten gaan vertellen. Ja. Want er wordt verteld van Ingi Dong, Ingi Lissi, Kassiri en dat soort zaken. Geintjes worden gemaakt over inheemse. Maar men kent het verhaal niet van de inheemse, van wie we zijn, wie we echt zijn. Het is hetzelfde als men het heeft over de weggelopen slaven, de Marons. Ze zijn geen weglopers, ze zijn onze verzetstrijders. Ze zijn helden. Dus wij moeten gewoon nu vanuit ons perspectief dit gaan vertellen. En elkaar respecteren en goed gaan nadenken van, hoe komt het dat er zoveel verdeel en heers is geweest en dat wij nog steeds bezig zijn daarmee. Dus ik ben eigenlijk vanaf het begin van 1492 aan het onderzoeken geweest.
En hoe kom je dan aan je bronnen dan? Want het is toch behoorlijk wat jaren geleden. Het is behoorlijk veel inderdaad. Dus we hebben de Stichting Herdenking Slavernijverleden. Nou, weet je wat? Ik ga helemaal vanaf het begin beginnen. 1492 is Columbus geweest. En we hebben hem ontvangen met een kalebas van wees welkom hier. Hij kwam met 3 grote schepen, de Nina, de Pinta en de Santa Maria. En hij ging terug helemaal vol met katoen, hout, cacao, tabak. Eigenlijk allemaal grondstoffen die wij bezaten. Is hij teruggegaan. Daar heeft hij het aangegeven, joh, deze mensen zijn zo vredelievend. We kunnen ze met 50 man kunnen we ze zo ver krijgen om slaaf te worden voor ons. We kunnen doen en laten wat we willen aan deze mensen. Maar we moeten iets hebben dat we kunnen gaan om dat over te nemen. Toen zijn de pauselijke boelen opgesteld dat ze ons mochten onthemen. Want volgens hem waren we koeien die niet konden loeien en honden die niet konden blaffen. Vervolgens is hij daar naartoe geweest en heeft hij genocide gepleegd. Dus Columbus is echt niet zo een leuke man geweest. Borsten van onze vrouwen zijn afgesneden. Onze baby's zijn gevoed aan honden. Ik vertel even heel snel. Hè. En ik benoem eigenlijk deze dingen dat men moet weten van waarom wij geen Columbusdag vieren. Op 12 oktober is het voor ons een protestdag. Terwijl ik dit spreek word ik alweer emotioneel, want het doet zo pijn van wat ze met mijn volk gedaan hebben. Met jouw volk ook. Ja, natuurlijk. Ja. Dat heeft Columbus allemaal gedaan. Nog meer nare dingen hoor. Prostitutie, ziektes gebracht. Onze mannen op de brandstapels gezet. Als je geen goud bracht, werd er een arm of een been afgehakt. Een neus werd afgehakt. Dus er werd eigenlijk van alles met ons gedaan. Iets later daarna, stap ik nu over naar Suriname. Voordat Christus er was, zijn er al in Albina in Suriname, hebben ze fondsen ontdekt dat de inheemse daar al woonden. Dus voor Christus al. De inheemse, die hebben zoiets van, ik ga mij niet als slaaf laten gebruiken. En het is hun grond, het is hun land. Dus wat denk je als je een 14-jarige vasthoudt en je gaat die persoon slaan, mishandelen. Na 2-3 dagen loopt hij weg. En hoe ga je hem zoeken? Het is zijn land, het is zijn grond. Dat is... Snap je? Dus dat gebeurde er. En die inheemse die kwamen in opstand, ondanks dat ze besmet zijn geweest met allerlei ziektes. Om ook aan te geven, dan ga ik weer terug naar Europa. Op een gegeven moment was Europa vol bevolkt. En omdat ze bevolkt waren, hadden ze natuurlijk hout nodig om schepen te bouwen, om huizen te bouwen, om vuur te stoken, te koken. En hun hygiëne was ook niet op peil. Ze wisten niet wat baden was, douchen was. Dus hun hygiëne was heftig. Ze dachten zelf dat de Omanen hun vervloekt hadden omdat ze heel erg ziek waren. Met al die ziektes van hun. Ja. Ze zijn naar Europa gegaan en hebben dus naar Zuid-Amerika gegaan, of naar de Amerika's. En daar hebben ze ons besmet met al hun ziektes. Nu zijn we ingeënt voor waterpokken en mazelen. Maar vroeger waren wij niet opgewassen tegen die ziektes. En als je mazelen krijgt of pokken en je bent niet ingeënt, is dat gevaarlijk. Je kan doodgaan. Kinderen, ouderen, die kunnen doodgaan daarvan. En ook omdat er heel veel mannen op brandstapels gezet werden en vermoord werden, hebben heel veel gedacht van, nou dan ga ik maar zelfmoord plegen. Die hebben ook zelfmoord gepleegd, omdat ze dachten van, ja, wij gaan niet hard werken. Of niet werken als slaaf. Precies, niet zelfs dat zit in mijn hoofd, moet je nagaan wat ze gedaan hebben met ons. Nou, heel veel inheemse zijn ook gevlucht dieper de bossen in. De inheemse die
zijn een strijd aangegaan en die hebben dus een spirituele gevecht zijn ze aangegaan tegen de gouverneur van Aarssen van Sommersdijk. 11-jarige bloederige oorlog met hun inheemse Yakuwas. Dus vandaar de naam ook Kaikousi wordt steeds genoemd. Kaitushi. In de witte geschriften wat wij tegenkwamen, zeiden ze Kaikousi heeft dit gezegd. Kaikousi heeft dat en dat gezegd, maar ze hebben Kaikousi nooit gezien. En van de orale verhalen hebben we weer vernomen dat Kaikousi geen mens was, maar Kaikousi was een geest, de luipaard. Dus met hun Yakuwas werden dus al die inheemse soldaten en mannen en vrouwen kregen dus de geest van de Kaikousi. En ze gingen toen vechten en het was een bloederige oorlog. Ja. Maar er waren verschillende verschillende leiders. Je had eentje in het Para-gebied, je had Aribari, je had Kaikousi, zijn naam werd ook genoemd. Je hebt ook, in ieder geval, je hebt meerdere verzetstrijders daar gehad. Waarvan ook Priari, die was de veldheer van Para. Je had Aribari, maar je had ook eentje die dus in de Koppenhamerrivier geseind werd dat er schepen kwamen. Dus ze hebben heel veel schepen laten vergaan in de Koppenhamerrivier. Ik heb ook mensen gesproken daar en ze vertelden van die witte mensen die bleven maar komen om ons aan te vallen. En ze hadden zelfs Isrimatas. Ik dacht ja, Isrimata. Sanadati Isrimata. Ik weet, een ijzeren mat of zo, wat bedoel ik. Hij zei nee, dat waren robots. Dus ze probeerden die inheemse te misleiden. En als er dan een pijl kwam, wisten ze, oh daar zijn inheemse. Ja. Dus ze waren echt heftig bezig aan het vechten. Daarvoor was er altijd ruzie tussen de Kaliñas en de Loconos. Daar maakten ze goed misbruik van, de kolonisator, om ze tegen elkaar op te zetten. Maar op een gegeven moment, 11 jaar voordat het vredesverdrag getekend is, zijn de Loconos, de Kaliñas en de Warao bij elkaar gekomen. Dat was tijdens Trusuyari. Trusuyari is een soort nieuwjaar. Hebben ze gezegd, nee, omus bondru, we moeten bij elkaar komen. 1 vuist maken en we gaan vechten. En dat hebben ze dus gedaan. Met de Yakuwas, Kaikousi, hebben ze dus de kolonisator aangevallen. De plantages in brand gestoken. En nog meer. Dat zijn inderdaad dingen die ik nog niet wist. Ja. En nog heel veel meer. Dus heel veel zwarte broeders en zussen, die hebben ze ook vrijgelaten. Of tenminste gezegd van, hé, zou doe je rokoja of je go mee? Ja, toch? Natuurlijk, hè. Nou, dat is sommigen waren bang. Ja. Sommigen waren bang. Ik kan niet vertellen van waarom niet of waarom wel. Maar in ieder geval, ze namen sommigen mee. Ja, en te leren ook overleven in het bos. Ja. En dat ben ik ook nog aan het onderzoeken, hoor. Daarom kan ik en wil ik ook niet veel zeggen, want ik wil ook geen geschiedenis gaan vervalsen. Dit wat ik nu vertel is al bekend. En dat is waar wij achter gekomen zijn. Dus zowel wat er in het orale verteld wordt en wat er in de boeken van de witte mensen verteld wordt. Dus aan de hand van die combinatie van bronnen heb je dus de geschiedenis een soort van kunnen vaststellen. Ja. Dus die vredesverdrag dat getekend is in 1686, er is daarvan hebben ze dat zo gedaan dat die gouverneur dus moest trouwen met een inheemse prinses. Dat heeft hij gedaan. En je weet, als je familie bent, ga je niet meer aan elkaar zitten. Of tenminste, geen ruzie meer maken, maar dat mocht niet baten. Ze hebben ons alsnog als slaaf gebruikt. Maar ik heb met verschillende bronnen gesproken, waarvan een hele belangrijke man, meneer Drachtenstein, dat is een historicus. En hij gaf aan van er is inderdaad gevochten en er is een verdrag getekend. En degene die het verdrag getekend hebben, dus
hebben dus de Kalinyas, Lokono en de Waro. De Waro zijn ingegaan in de Lokono. Of ook ja, andersom kan ook. En die hadden vrij, maar de andere inheemse waren niet vrij. En ze hadden een andere manier van slaaf zijn. Dus ze zeiden van, ik geef even één voorbeeld, wat ik ook gehoord heb dan. Is van dat ze een gezin vasthielden en die man gaven ze de opdracht, als slaafgemaakte is goed, dan ga je vissen en jagen. Dus hij ging vissen en jagen en hij kwam terug naar het dorp, of naar de plantages om eten te brengen, want zijn familie werd vastgehouden. En er is heel veel geschreven over ons, maar wij gaan vanuit ons perspectief nu vertellen. In plaats van het witte perspectief of wat er aan ons is aangeleerd. Ik heb een gesprek gehad met de heer Drachtenstein. En de heer Drachtenstein die heeft ook aangegeven van, dat er verteld werd, of tenminste in zijn boeken, dat er heel veel verraad is geweest. En je moet hetzelfde... Onderling, zeg maar. Ja, onderling, ja. Maar je moet hetzelfde bekijken ook, zoals die Riddimusus. Die Riddimusus, kijk, het is menselijk. Je kan die mensen niet kwalijk nemen, want hun familie werd vastgehouden. En zij moesten de bossen in om hun broeders en zussen te gaan verraden. Ja, ja. En nu zien ze en nu wordt zelfs het woord wordt nog steeds gebruikt. Ai de Riddimusus, weet je, die weet ik nog wel, ja. Ja, als een scheldwoord nu gezien. Maar ik weet niet dat zij er ook onder vielen. Ja, wie viel eronder? Die groepering, dus van de rode mutsen, dat ken ik. Dat heeft ook met het verhaal van Bonnie te maken, toch? Ja, dat heeft ook daarmee te maken. Ja, maar van die gouverneur. Maar om daar terug op te komen is van, ze hebben verdeel en heers toen naar ons toe geïntroduceerd en wij doen het helaas nog steeds. En wij moeten gewoon vanuit ons eigen perspectief gaan vertellen. Op 3 oktober, aanstaande 3 oktober in het Poolcherie, ik weet niet of ik het goed zeg, maar in Den Haag gaan wij daar het vooronderzoek aanbieden aan de minister of aan het ministerie van Onderwijs en Cultuur en Wetenschap. Wij gaan dat doen en daarna moet er een echt onderzoek komen. Want wij willen graag in het curriculum van het onderwijs komen. Ja. Waarom? Ik denk dat het zeer belangrijk is om de geschiedenis ook te weten over de inheemse. En het is een erfgoed. Het is de geschiedenis van heel Suriname. Het heeft niets te maken met alleen de inheemse. Het is geschiedenis van Suriname. Gewoon inclusief maar ook maken. van Nederland, ja. Het is ook een tenminste, geschiedenis van Nederland. Kijk, wat hebben we eraan als er excuses geweest is van de minister-president, terwijl er niets mee wordt gedaan. Ze hebben ons wel gevraagd, dus aan de SHS, om mee te denken aan de comma-invulling. Ja. En daarvan zijn wij dus gaan brainstormen van kijk, we kunnen niet gaan helen, want ze hebben het vaak over ja, jullie moeten gaan helen, jullie hebben zoveel hobby's en van alles. Maar we kunnen niet helen als we niet eens weten van hoe de vork in de steel zit. Ja. En dat we niet eens erkenning hebben. Want het is eigenlijk heel bizar, wat heel veel Surinamers niet weten, is dat de inheemse in Suriname geen bestaansrecht hebben. Wij worden dus niet erkend als de oorspronkelijke bewoners. En dat heeft natuurlijk weer te maken uit eigen belang. Want ik ben daar geweest, zelfs Somohadjo. Ik bedoel, als je ziet zijn stukken grond, wat hij heeft, bouters. Ik weet dat mensen niet blij zijn met mij. Maar wie dat met Taki? Want het is de waarheid. Geen van de leiders houden van Suriname. Want als ze van Suriname hadden gehouden, dan waren die grondrechten al lang geregeld. Kijk hoe ze ons land helemaal vernietigen. Suriname is rijk aan hout, goud, bauxiet, erts, gas, olie, vruchtbaarheid.
En als je ziet van wat ze allemaal doen onder het mom van legaal. Ronnie Brunswijk, kijk wat hij doet met ons land. Je ziet geen inheemse die dat goud inwinnen. Maar ook daarvan kan je ook weer geen vinger gaan wijzen naar de Marons toe. Want ze moeten ook brood op tafel krijgen. Maar het is het systeem, zijn de NGO's die daarmee bezig zijn. Wat kunnen wij? Ik ben goed gaan nadenken van wat kunnen wij hiermee. Ze zijn veroordeeld. Suriname is veroordeeld. Ze moeten de inheemse grondenrechten geven. Ze zijn gestart daarmee. Santokki was ermee gestart. Met allemaal kleine letters van ja, jullie krijgen het wel. Maar dan is dit gedeelte alleen van jullie in plaats van dat gedeelte. En er zijn, als onze mannen willen gaan jagen of gaan vissen, dan staan er mensen met geweren daar of hun geweren worden afgepakt. Ze worden opgepakt, ze worden mishandeld, ze worden in de gevangenis gestopt. Terwijl ik nu hierover praat, zijn er nog 5 broers van de inheemse zitten vast in de gevangenis. Dus er is heel veel werk aan de winkel. En het is eigenlijk saritori dat dit alleen maar iets is van de inheemse en niet van heel Suriname. Ja. Weet je, mijn hart huilt. En ik zou het niet zo fijn vinden. Het is een plicht aan alle Surinamers dat als een broer of een Surinaamse broer of zus in nood zit, dat wij helpen. Ja. Ik wil niet afdwalen van wat ik in Suriname zie en wat ik meemaak. Ik wil me even alleen maar focussen op de inheemse. We hebben de Stichting Herdenking Slavernijverleden is toegelaten tot het Nederlands Wetenschap Onderzoek. En wij gaan dus verder om de rode slavernij te onderzoeken. Vanuit inheems perspectief, maar ook vanuit het orale. En als dat niet toegevoegd kan worden van het orale, dan gaan wij verder. En wij zijn ook bezig om een stripboek te maken hiervan. En het wordt een serieuze stripboek. Een serieuze stripboek van eigenlijk vanaf Columbus, wat ik vertelde van nu. Ja, een soort van de juiste versie van maar ook die science fiction van dat Kaikousi in ze kwam en dat ze die geest van die Jakuas kregen en gingen vechten. En ik zal zeker ook ons inheemse sterk daaruit laten komen. Net als wat ik met Stichting Herdenking Slavernijverleden heb geplaatst. Ons monument bestaat uit 3 sterke vrouwen. Deze sterke vrouwen beelden kracht uit. Het slavernijverleden is voorbij. We hebben het allemaal overleefd en nu zitten we hier. Wat we ook weten van de inheemse is van alle inheemse die nu in leven zijn, dat hun voorouders de maraka hadden. Dat spirituele, de maraka. Dus ook daarnaar wordt nu onderzoek gedaan. Het maraka van de inheemse. Het manuscript is er al. We hebben al een manuscript. En nu gaan we het uitvoeren. Dat we zeggen, er moet een motie ingediend worden. Er moet meer onderzoek daarnaar gedaan worden. Alles vanuit inheems perspectief. Wij gaan niet meer over ons laten vertellen. Want wij zijn absoluut niet ziek, zwak, misselijk. Als je een vredesverdrag tekent met de inheemse, het is geen met een paar mensen. Het is met een natie. En als je een vredesverdrag tekent met een natie, moet je het nakomen. Ja. Hoe komt het dat ons vredesverdrag niet te vinden is in het Nationaal Archief? Vanaf 1741, de man poeren eruit. Ze hebben het eruit gehaald en het is ergens in een portefeuille. Dus wij zijn daar nu aan het onderzoeken met een paar studenten die schoon kunnen lezen. Schoon lezen wil zeggen, die papieren zijn zo met hand geschreven. Er was waarschijnlijk geen pen vroeger. Ja. Ze hebben het met houtskool of met veren of wat dan ook, wat ze het hebben gedaan. Het is heel moeilijk en ook een heel oud Nederlands. Dus ze zijn nu aan het onderzoeken van wat staat er, wat het betekent. Dus we hebben een historicus die voor ons dat aan het onderzoeken is. En we hebben een commissie samengesteld. En de coördinator daarvan is Guus Pengel. En we hebben nog een paar
historici uit Suriname. Die komen al eind deze week naar Nederland toe. En we hebben ook inheemse, dus vanuit Suriname, een Lokono en een Kalinja. En van hier Nederland hebben we ook 2 andere historici die mee gaan lezen. Daarom vroeg ik je ook, bedoel je Buku, Karl Harnack bijvoorbeeld is een van onze lezers. Of tenminste een van de commissieleden die het gaat beoordelen om te kijken of het wel klopt vanuit inheems perspectief. Want dat is wel wat wij naar buiten toe willen brengen. Dus op 3 oktober gaan wij dat aanbieden aan het ministerie van Onderwijs en Cultuur en Wetenschappen. En ik start al 24 augustus met de zendpit van het Nederlands Wetenschaponderzoek. Daar wordt 2,7 miljoen uitgetrokken om niet alleen over de rode slavernij, maar eigenlijk alle wetenschappers zijn daar en die gaan een beetje onderzoeken van wat hebben wij Nazaten nodig. Dus NINSE zit erin. Eigenlijk alle grote stichtingen, verenigingen, maar ook onderzoekers, academici zitten daar. En zij kunnen ons helpen om het verder te onderzoeken. En mijn doel is om in het curriculum te komen van het onderwijs. Educatie is belangrijk. We zijn bezig met de film, met een stripboek, met een documentatie en dat vooronderzoek. Dus dat is waar we mee bezig zijn. Nou, dat klinkt alsof er een heleboel aan zit te komen. Ik wil je dan ook bij deze uitnodigen om regelmatig bij ons langs te komen. Om ons mee te nemen in hoe dat eruit ziet. Hè? Als je denkt van nou weet je, er is weer tijd om bij Tori Taki te komen voor een update. Want vandaag hebben we veel geleerd. Ik wil nog veel meer weten van inheemse culturen. Ook over gewoon echt... het zou leuk zijn als je misschien de volgende keer ook... mooie traditionele kleding. Ja, toch? Ja, tuurlijk, ja. Voor de mensen die niet kunnen wachten tot je weer komt, waar kunnen ze je volgen? Stichting Herdenking Slavernijverleden. We hebben een website, Global Indigenous Amazone. Maar Stichting Herdenking Slavernijverleden vind je het gelijk. Want we bestaan al vanaf 2013 bestaan wij. En jullie kunnen ons ook op Facebook volgen. Stichting Herdenking Slavernijverleden. Global Indigenous Amazone. En daar staan ook alle ontwikkelingen op van wat je net zei, stripboek, films. Nou, ik ben heel benieuwd. Als het er is, dan ga ik zeker kijken. Zeker. Jullie zijn allemaal uitgenodigd. Je moet je wel aanmelden. 3 oktober hebben we het verdeeld. We starten om 11:00. Gaan wij bij het monument van Den Haag. Gaan wij daar een krans leggen. En van daaruit lopen we dus naar Polsjerie. En dan hebben we een kroeto met de Marons over de rode slavernij. En hebben we een kroeto daar mee. En dat gaan wij dan ontwikkelen tot het breakout sessies hebben we dat. En dan komen we bij elkaar. En dan gaan wij een stukje film laten zien van waar we mee bezig zijn. Ja. En dan gaan wij het vooronderzoek aanbieden aan het ministerie. En is het ook openbaar voor iedereen, voor mensen die willen komen? Kijk, wij zijn niet echt gericht alleen op de inheemse. Ja. De inheemse zijn ook uitgenodigd. Maar wij nodigen de ministeries uit. De NGO's, ze moeten allemaal weten van wat er gaande is. De universiteiten, Haagse hogescholen, de pers nodigen we uit. Want maar voor mensen die bijvoorbeeld vandaag kijken? Die zijn ook welkom, maar moet je wel van tevoren aanmelden. Ja, dus aanmelden via de website, denk ik dan? Ja. Jullie kunnen op de website gaan, op Stichting Herdenking Slavernijverleden. Daar staat de uitnodiging voor op. Dus jullie kunnen je opgeven voor 3 oktober. Start om 1:00 en we sluiten af met een lekkere cassavabrood en peperwatra. Kadakra, moet ik zeggen. Maar dat laatste, dat hoef ik niet uit te leggen. Dat ken je, daar wil je bij zijn. Dus doe je voordeel mee. Maar laten we ook onze inheemse broeders gaan steunen. Als u 3 oktober bij kunt zijn, gaat u alsjeblieft langs. Diana, dank je wel voor vandaag. En ik zie jou zeker nog een keer hier terug. Want we gaan ervoor zorgen dat de stem van de inheemse gehoord gaat worden. Dit was weer een aflevering van Tori Taki. Ik hoop dat u heeft genoten. Tot de volgende keer. Dank jullie wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind.
Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me, you'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me, you'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com for the generation then.